Kunstenaar Leo Wong Loy Sing heeft 15 schilderijen geschonken aan het Rooms-Katholiek Bisdom, waarin verschillende fasen van de lijdensweg van Christus worden afgebeeld en een prominente groene kleur die hoop symboliseert. Met deze werken is de expositie The Emerald Cross geopend. Deze werken weerspiegelen het alledaagse lijden in de maatschappij, met de boodschap dat er altijd hoop is. De serie genaamd The Emerald Cross wordt tijdelijk tentoongesteld in het Bisschopshuis, voordat ze permanent worden ondergebracht in de Sint-Alfonsuskerk, Alfonsuskerk. Kunstenaar Wong Loy Sing zegt dat hij deze werken in de Lijdensweek heeft gemaakt. Een week voor de Pasen. En dan werd ik dus geïnspireerd door Gods geest om zulke werken te maken. Want dan denk ik aan het lijden van de mens en het lijden van Christus. En het lijden ook van mezelf natuurlijk. Ieder mens heeft een beetje lijden in zich. De boodschap is duidelijk dat de mens naar zichzelf moet kijken en naar de medemens. Wat het lijden betekent en uiteindelijk wat de verrijzenis ook betekent. Dat je niet moet blijven liggen, maar dat je moet verrijzen uiteindelijk. Uit je toestand, uit je lijden, uit je nood. Dit heb ik gedoneerd omdat ik weet dat ik het van God heb gekregen, de gave, en dan geef ik hem terug. Dat is de bedoeling van de donatie. The Emerald Cross is in associatie gebracht met de film The Emerald Forest. Een film over een avontuur in de Amazone, die ook bezichtigd kan worden tijdens een bezoek aan deze expositie.